Collega's, dan heb ik nog even een oproep. U weet eerst en vooral, ik sluit nu de eerste zitting van het kalenderjaar 2018 af. Ik wil nog even uw aandacht vragen voor een nieuw initiatief van ons Vlaams parlement. Met name de nieuwe parlementaire televisieomroep. We zijn blij dat na een openbare aanbesteding vanaf deze maand de nieuwe zender Vlaamsparlement.tv te zien is op kanaal 42 voor wie naar Telenet kijkt en binnenkort ook op Proximus en via internet op website www.vlaamsparlement.tv. Deze zender zal verslag uitbrengen van de activiteit hier in het Vlaams parlement en wordt de enige zender die zich exclusief richt op het Vlaams parlement en dus vooral op u Vlaamse parlementsleden. Mag ik u daarom vragen dat u via uw eigen kanalen, dus ook op sociale media, zoveel mogelijk uw medewerking verleent aan deze zender en dat u ook rugbaarheid geeft aan de uitzendingen van Vlaamsparlement.tv. We hebben als parlementaire gemeenschap alle belang bij dat onze activiteiten in zo breed mogelijk publiek bereiken en de burger heeft er ook alle belang bij dat zo goed mogelijk geïnformeerd wordt over onze activiteiten. Wij komen opnieuw bijeen op woensdag 17 januari 2018 om 14 uur. De vergadering is gesloten.